je gauw naar dit verhaal. Tomke wil 4 liepen. Romke, joh. De kranten van Cornelia lijkt op een matte. Oh, die pak ik wel even. Met de kranten in de bek rent Romke de kamer in. Cornelia is in de tuin. Ze doet wetter in het opblaasbad. Oh, Tomke, Master Sjen. Nee, die kreeg de foto voor op de kranten. Daar hing het hier aan een peel op het wetter. Waarom dacht ze dat? Een polstok hiet dat, leeuw ik. Zo met die peel, dan springen ze heel 4 uur de sleet in het zaan. En waar het vierste springen kunnen, nou die wordt de kampioen. En daarom staat het in de kranten. Ik had het al je jongen, hè? Maar Cornelia hak er west. Nou, ik vind mij een beetje dom. Ploft er wel eens hier een inktwetter? Ja, heel vaak. Maar ja, dan kroepen ze gauw weer uit het wetter en nou doen ze het nog een keer. En nog een keer en nog een keer. Ja, 4 liepen heet dat. Maar het zwembadje is klaar, jongens. Maar lekker poedelje, want het is zo warm, joh. Oh, ja! Even later zitten Tomke en Romke in het wetter. Cornelia leest de kranten. Zus, Tomke, kunnen wij ook wel er eens bij zo'n beeld springen? Jawel. Maar waar geen wetter en geen stok om mij te springen. Je wetter? Waar zitten wij dan in? Oh ja, in wetter. Romke, dat is geweldig. Maar nou, nog een stok. Oh, wacht, ik weet al wat. In het hok zit er wel in. Tomke en Romke stappen uit het badwei en rennen naar het hok. Het is een tuinklauwertje wel. Er zit een stok om. Of die scheppen? Nee, dat is te gevaarlijk. En dan giet het zwembad ik nog lek. Oh, wachtje. Hier, ik haal wat. Een regenbol. Die is lekker zacht. En er zit een stok om. Nou, kom op, Romke. Wij binnen 4 leppers en we worden kampioen. Ja! Doe, meest eerst springen, Romke. Maar ik weet net hoe dat gaat, Tomke. Nou, ik zal die wel helpen. Zo, mast mij die stok oer het badje springen. Maar eerst mast dan heel het draven en mij die pootjes de stok pakken. Nou, en dan springst oer het wetter. Het is skietgemakkelijk. Tomke zet de regenbol met de stok omheen in de ranen van het badje. De stok wiebelt een beetje heen en weer. Romke is een beetje benauwd. Hij rent een eindje achteruit. Nou, doe maar, Romke. Nou, heel het draven. 1, 2, los. Ja, kom maar. Pak de stok. Romke springt. Pak hem. Ja, mispoes. Hij kan de stok net kraaien met zijn pootjes. En Romke ploft voorhoer het wetter in. Ik wil net eens springen, Tomke. Oh, een echte vierlepper die plonst ik wel eens in het wetter, Romke. Toe, zie je het nou nog een keer. Je kent het wel. Goed naar de stok, Sjen. En dan omheen en springen. Het is allemaal klaar. Nou, doe dat maar. Maar nog een keer. Goed zo. Romke giet weer achteruit. Hij shot naar de stok om die maar te pakken en draaft zijn hut als er kan. Hij zal hem pakken. Oh, wem is. De stok valt en Romke ploft er achterom. Ik wil het meer. Nou, doe maar, Tomke. Ik
in het vierlippen. Oh, nee. Nou, misschien ben die poortjes te kwaad, Romke. Zo, ik ben natuurlijk volle grutter als die. Ik pak die stok samen beet. Nou, en dan spring ik zo. Hup, oer dat badje heen. Haha, ja, Tomke de kampioen. Ja, opskepper. Nou, let maar eens in. Romke zet de regenbol oeraan. Wacht je, dan hoor ik hem wel vast. Oké. Tomke neemt een oorloop. Hij rent en hij rent en hij rent. Hij zal de stok griepen. Maar Romke loekt gauw de stok een beetje oerzide. Hij griep mis en doet voor het badje in. Tomke zijn bolle gebied haast heel wel onder water. Nou, dit vind ik net leuk. Ook is ik net vierlippen. Correct als ik. Maar, waar kan wol goed springen? Cornelia! Ja! Ja! Kom me vreetje Harm help. Zij kan springen als de beste. Oké. Cornelia shot naar het bad. En naar de regenbol. En naar Romke en Tomke. Ja, je bent nou nog te liets. En je moet er nog heel lang oefenen. Ik ben al grut en ik ben een kangoeroe. Die kunnen heel veel springen. Nou, kom maar. Ik let het je zien. Ze pakt de regenbol en dan kroepen Tomke en Romke in de boekenbuik. Cornelia neemt een oorloop en springt met een reuze hip oer het opblaasbad heen. De regenbol rekt het water net in. Cornelia is de beste vierlipper van de hele wereld. Zelfs bij een regenbol. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Ga ook gauw naar het Chiltje YouTube-kanaal voor leuke filmpjes.